Sinds 1994 tot 2024 kent iedereen in Rotterdam en ver daarbuiten deze hits. Country roads. En hebben er onwijs veel mensen aan gewerkt om dit allemaal voor elkaar te krijgen. Dus ik wil nu een heel groot applaus voor het team van Explo. Maar wie zijn de mensen die daarachter zitten? Waarom doen ze het? En wat voor toffe dingen doen ze nog meer? Om daarachter te komen moeten we naar Explo Music and Events. Want daar begon het. Met deze 3 gasten. Jullie zijn de oprichters van Explo. Wat gaan jullie doen vandaag? Beetje spelen, denk ik. Ik heb geen idee. Mark had een plan. Waar is het nou allemaal begonnen, jongens? In Rotterdam natuurlijk. We gingen studeren. Daar kennen we elkaar natuurlijk van. Ik was de toetsenist. En wij waren de bassisten. Ik ga terug naar Rotterdam. Ik ga terug, zo vlug naar Rotterdam. Ik werkte dus bij een platenmaatschappij. Die wilde dus I Will Survive uit gaan brengen met een andere band. En ik kwam net uit de Hermes House Band, dus dat was lastig om in Hilversum de mensen daar tevreden te stellen en dan nog terug te gaan naar Rotterdam als een andere band I Will Survive met La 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 had uitgebracht. Eigenlijk de enige manier was om zelf een label te beginnen. Toen zijn we achter je computertje gekropen, gingen we een businessplan maken, zoals dat natuurlijk gaat. Exploitatiemaatschappij voor muziek, Explo. And so you're back from outer space. I've just walked in, find you here with that said look for your face. Dag, kom maar door. Kom maar door. If I had known for just 1 second you'd be back to bother me. Go on now, go. Walk out the door. Just turn around now. Ze zijn met z'n 12 en zij zingen een eigen bewerking van een hit van Gloria Gaynor. Hier zijn ze met I Will Survive. Lay down and die, you know that I will survive. For as long as I know how to love, I know I'm still alive. I've got all my life to live, I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive, yeah, yeah. Nou ja, Mark zei, we hebben het plaatje uitgebracht, dan gebeurt er niks. Dus ik ga even op vakantie. En toen kwam ik op een gegeven moment terug op kantoor en toen zei een van mijn mensen van Frits Spits heeft gebeld. En die avond zat ik met Job en Willem van Schijndel, zaten we in de studio in Hilversum om het verhaal van de Hermes House Band te vertellen. En toen we inderdaad daar wegliepen, dacht ik, nou, misschien wordt het nog wat. Nu de kans van je leven voor. Zou ik eerst even de managers erbij willen vragen. Mark Snijders en Frank Govaert. Daar zijn ze. Bam. Wat wil het geval? Deze uit de hand gelopen studentengrap is zo erg uit de hand gelopen dat jullie met de Hermes House Band niet alleen nummer 1 staan in de Mega Top 50, maar ook meer dan 50.000 exemplaren hebben verkocht. En dat betekent goud! Alsjeblieft! Van harte! Binnenkort groot feest. Absoluut. Wat gaat daar gebeuren? En iedereen kent ons natuurlijk altijd van het La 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 geweld, om het maar zo te zeggen. En gaan we ook eens wat die andere kant laten zien, want we hebben ook zelf liedjes geschreven, Nederlandstalige liedjes. Waar zitten we daarop te wachten op die andere kant? Nou, we doen het maar 1 keer, dus de mensen die daar zijn, krijgen dan wat anders. Inderdaad, even wat anders, ja. De vervolghits van Explo Music. Hij is een nacht die je normale leven never ziet. Er is een nacht waarvan ik dacht dat ik het nooit beleven zou. Er hangt een foto in mijn auto, waarop jij vriendelijk naar me lacht. Want wat ik je nog zeggen wou, ik blijf je
Het is altijd lente in de ogen van de tandartsassistenten. Het is altijd lente in de ogen van de tandartsassistenten. Het wordt een gigantische hit. Alsjeblieft, hier is je eerste gouden platina CD. Peter de Koning! En even de nummers 0630. I Will Survive is in Frankrijk een hit geworden. En dus moest er gewerkt worden aan een internationale follow-up. Bart, kan jij even de datum en de plaats zeggen? Luna aan de Vecht, woensdag 13 oktober 1999. Oké, en wat gaan we doen? We gaan De Sterren van de Hemel de spelen. Sterren van de Hemel spelen en wij gaan ervoor zorgen dat Hermes Hausman beroemd wordt in Duitsland. Ga jij dan? Min of meer. Ja. Oké, hartelijk bedankt. Dus het is een mooie dag, Neus. Oh, nog maar even, ja, zeker. nog maar even terug te komen op... Ja, het is een mooie dag. Als je nou, laat zeggen, kan kijken of je eerst goed met de intentie van die tweede kan zingen. Ik bedoel, je kan het wel. Koppie. Marco, ben je aan het doen? Ik ben instructies aan het geven voor wat we straks gaan doen. Dan gaan we gewoon lekker met je een feestje bouwen. Met een nieuwe internationale Hermes House Band ging het avontuur verder in de rest van Europa. Dit is Eugène Lond. Hallo. Wie ben jij precies? Oh. Wie ben jij precies en wat doe jij hier? Ik ben meneer de manager. Je bent meneer de manager. Dat is eigenlijk een hele belangrijke meneer. Eugène Lond. Nee. Jullie zijn belangrijk. Ik niet. Ik ben alleen maar mee voor de gezelligheid en zelfs dat is mislukt, want ik lig hier. Waanzinnig. Helemaal waanzinnig. op dat ding. Ik zou rustig. Onlangs ging ik voor het Hof van Rijnmond een paar dagen op stap met de Hermes House Band. Hallo. We zijn in Hamburg. En sprak met ze over hun enorme succes. En eigenlijk hebben we het uit nood op een gegeven moment wat commerciëler aangepakt. Ze hebben Alles Survive op plaat gezet. Ja, en wat daar dan uit is gekomen was een absolute verrassing, ja. Dat hij dan in de top 40 überhaupt binnenkwam en daarna Marco Borsato voorbij ging en op nummer 1 ging. Ja, waanzinnig. Het is begonnen met één liedje en dat liedje sloeg aan en dat werd steeds groter. The biggest party band of the world. Here they are, the Hermes House Band. Almost heaven. We hebben een probleem. Het hek zit op slot van de studio. Het is enorm goed beveiligd hier. We zijn met de Hermes House Band HHB International in Hamburg. En om nu in een opnamestudio te komen, moeten we gewoon even over deze muur klauteren. En Judith gaat dat nu als eerste proberen. Thanks. Life is life. Waar eindigt dit? Geen idee. Opnieuw jongens, dat gaat niet goed. Zeker.
Dat doe je met de tekst mee of zo? Ja, ik speel Ondertussen wordt er hard gerepeteerd voor het jubileumnummer. Dus we maken muziek ons hele leven lang. Ja. Eye of the Tiger. Ta, ta. Gaan we nu Eye of the Tiger? Nou ja, dat zegt hij toch? Wat gaan we doen? En eventjes naar huis staan. Ja? Kijken. Hallo, ik ben Barney B. Ook met mijn man. 2 frietmen. Dan kunnen wij helaas geen patat uitserveren. Al vrij snel na de oprichting van Explo Music zag Eugène Lont ook brood in live entertainment. Het begin van Explo Events. Eus, ja. Waar zijn we hier? We staan op een ponton. Een ponton van 60 meter lang en 22 meter breed. Dit is niet zomaar een boot, hè? Dit is een... Nee, dat is echt een raceboot. We hebben daar een scherm onder gebouwd. Ja, het witte daar gaan we op projecteren. En boven in de boot hebben we een bolletjesscherm gehangen. Ja? Een LED-scherm is dat, bestaat uit 9000 balletjes. Daar kunnen we beelden mee maken en VJ-achtig toestanden mee genereren. Er komt een DJ-set op, er staan lampen, Back 2000 en toestanden om de boel uit te lichten. En gaan we morgen aan de gang met onze vriend Thijs Verwest, ook wel bekend als DJ Chester. Wat te gek. Dus we hebben continu 2 zenders lopen, 2 ontvangers. Ja. Mocht hij uitvallen, dan neemt de ander hem direct over. Oké, dat is al een veilige gedachte, toch? Dat dacht ik wel. Ja. Het is de Nature Challenge en het is een multimedia muziekspektakel waarbij Tiesto vanaf een drijvend podium midden in de Maas ter hoogte van de cruise terminal een 75 minuten durende show zal verzorgen. Staat te janken van blijdschap. Is dit een beetje je moment? Kijk eens. Ja, hè? Het is afgelopen. We duiken in de Maas. Vond je het leuk? En we zeggen... Rustig aan, maatje. Ik niet 1, 2, 3 zou weten wie er een baan heeft in Nederland of waar dan ook, waarmee ik nu echt per se zou willen gaan. Inmiddels organiseert Explo al 25 jaar lang evenementen op maat. Door het hele land. We zijn nu in Taat in Amsterdam, of in Zaandam eigenlijk, voor het grote feest van de Goudsen. Wij hebben de hele productie van de grote show. Dat wil zeggen, met Sven Hammond Big Band hebben wij een concert gemaakt op maat. Met allemaal gastartiesten. En we nemen ze mee op een muzikale reis langs allemaal mooie... Where we have rainbows day after day. Here's what my sweetheart said. Spring maar achterop, spring maar achterop, spring maar achterop. Want samen zijn met jong en oud, dat wil toch iedereen. Een van de mooiste events is wel Oude Haven Zomerfestival.
We waren met een klein groepje en Barba die kwam ermee aan en ineens moest iedereen meedoen. En groeide het van een mini-festivalletje naar een enorm festival. En het lag bij ons voor de deur, dus het was een thuisfeest. The feelings of this day wash away those 7 seas. What's that funny man you say you're in English? You don't mind being bored. Oui, à travers une mer de whisky, à travers une mer d'Amsterdam, me raconte des sonnettes tout au long de Mescal. Dit is jouw oude haan. Ja, dat is te gek. Jouw Dat is echt- oude haan. Ja, ik zeg Piet Blom bedankt. We zijn niet te stoppen, we blijven nu gaan. Ja, Feyenoord blijft bovenaan. Feyenoord, zet ons in vuur en vlam. Feyenoord, die club uit Rotterdam. Aan ons nu de glorie, het dal is voorbij. De mensen staan weer in de rij. Feyenoord! Maar in de tijd hoor. Maar ik heb net nog Ik speelde in mijn studententijd in de Hermes House Band als toetsenist. Daar 4 jaar in gezeten. Wat vaak nog steeds tot op de dag van vandaag bij me terugkomt, is het Rotterdamlied In de Beurs. Samen met Jasper, de toenmalige zanger, traden we samen op een studentenavond. Ja, dat is wel een hele mooie blijvende herinnering. De straat die de Koolsingel kruist. Geef je geld uit in de koopgot. Daar is hij voor gegraven. En loop wat verder door. Dan kom je bij de Leuvenhaven. Rotterdam, geen flauwekulstad. Rotterdam, geen gelulstad. Rotterdam, stad zonder franje. Zonder goud, zonder champagne. Benelux en Marine Noordstad. Rotterdam, dat is mijn moordstad. Al die havens en fabrieken en die stinklucht uit Venice maken Rotterdam de allermooiste rotstad die er is. Maken Rotterdam de allermooiste rotstad die er is. Dank jullie wel. Dank je wel. Touch the sound of silence. Zullen we dan maar Lekker rustig, hè? Ja, ik denk dat het knap is hoe die tijd zijn doorgerold. Want het had ook heel anders uit kunnen pakken. En ik denk dat Explo als een van de weinige bedrijven in de entertainment en in de boeking het echt supergoed hebben gedaan. En we zijn vanaf toen ook eigenlijk alleen maar gaan groeien. Dus dat is best bijzonder. Tijdens de coronacrisis Disturb the sound of silence. Alles laten we het daarbij. verhuisde Explo van het Haringvliet Nee, we moeten gaan, hè? Wat is dat nu? Ja, het is nu. We gaan naar een hele mooie nieuwe plek. We will go our way together. We will leave someday together. We will start like new. This is what we'll do. naar het Lloydkwartier. Kijk eens aan, monsieur. Dank je, monsieur. Omdat al deze mensen niet stil kunnen zitten en gewoon heel veel passie voor muziek hebben, is er een paar jaar geleden een extra tak weer bijgekomen. Nog één. En dat was Lloyd Records. I'm gonna do just what you want.
En bij Lloyd Records gaat het iets meer om soul. Love's like fuel to the soul. Yeah. 8.600.000 Nederlandse streams van Julie Love Award aan Robert Storm. Maar dat moeten we even zo snel mogelijk weten te fixen. Ja. Piotr, jij kijkt heel zorgelijk. Wat is er aan de hand? Ja, we zijn dus gehackt. Ons Facebook is gehackt, dus we kunnen even niet... Hallo daar. Kunnen jullie mij horen? Oh, daar zijn jullie. Dus kom maar binnen. Sinterklaas en Disco Piet. De stoomboot van Sinterklaas en Piet. Dat is de stoomboot. Je klapt je ogen niet. Daar komt de stoomboot. Zomaar uit Spanje weer aan. Daar komt de stoomboot van Sinterklaas en Piet. Dat is de stoomboot. Je klapt je ogen niet. Daar komt de stoomboot. Zomaar uit Spanje weer aan. Stuurman, gas op de plank. Wij komen er zo snel mogelijk aan. Dag. Ja. Ja. Hè? Dat was wel gek. Na 3 decennia ervaring op alle vlakken van de muziekindustrie is Explo een bedrijf waar je met al je muzikale vragen terecht kan. Ook voor het boeken van artiesten kan je er terecht. Onder andere Lottie en Tirza zijn boekers bij Explo. Wat is Tirza's hoogtepunt in 2024? Harlem Jazz in augustus dit jaar. En een van de bands, Jazzalike, wilde daar heel graag staan. Nou, dat is me uiteindelijk gelukt. Vorig jaar, weet ik. Ik weet dat de band dat heel leuk vond, de Hermes House Band. Was natuurlijk Koningsdag vond plaats in Rotterdam. De koninklijke familie kwam naar Rotterdam. Nog even afscheid nemen van de Hermes House Band. Mooi hier te mogen zijn. Hele heerlijk. Fantastisch mooi. Ja, dit is het boekingseiland. Dus hier. Hier gebeurt het. Hier gebeurt het. Ja, ik werk hier al wel een tijdje. Ik heb, zeg maar, toen ik ergens halverwege 20 was, ben ik hier begonnen. Ik deed wel boeking, maar dan voor de promotionele dingetjes, voor de televisieshows. Bonsoir, bonsoir Paris, bonsoir la France, bonsoir le monde. Right on. Il sera Life is life. Damen und Herren von der Hermes House Band. Hier sind die Hermes House Band. Hermes House Band. Die Hermes House Band. Die beliebteste Partyband der Welt. This is Job. And I'm Sally. Denn wo immer die beiden Holländer mit ihrer Band auftreten, es wird gefeiert. Lottie heeft er onder andere voor gezorgd dat de internationale Hermes House Band op toffe plekken mocht spelen. Berlijn, daar komen we ook regelmatig. We hebben eigenlijk meerdere shows in Berlijn gedaan over de jaren. En een van de keren dat ze daar hebben gestaan was met Oud en Nieuw. Ja, als je bekend bent met Berlijn en de Brandenburger Tor, dat is een hele lange soort van laan. En dat staat dan helemaal bomvol met mensen die er allemaal heel erg veel zin in hebben. We stonden primetime op televisie bij de ARD voor de grote Sylvestershow, dus de grote nieuwjaarsshow. Dat was te gek. En tegelijkertijd op nieuwjaarsavond zelf stonden we op de Champs-Élysées in Parijs. En die stond echt afgeladen met mensen. Ja, dat is ook wel een momentje dat je denkt, wat is dit ontzettend gaaf. Hermes House Band.
ambiance, mais quelle folie sur les Champs-Élysées. I will survive. Oui, on va tous survivre. Regardez cette ambiance sur les Champs-Élysées. On est en train de vivre un moment de communion, vraiment. C'est extraordinaire ce qu'on est en train de vivre sur les Champs-Élysées. Je regardais Mohamed Chouameni. Ja, en trots, tuurlijk. Als je dat ziet op televisie, denk je wel van... Dat is te gek, ja. Ja. En zo gaan ze knallend het jubileumjaar in. En ik vraag me af, hebben ze ondertussen een nieuw nummer bedacht? Die hou je de hele tijd aan. Je blijft gewoon de hele tijd op die G. Ik, met de gitaar? Ja, met de gitaar. Oké, Mark, maar is het goed zo? Ja, we're getting there, maar ja. Zullen we gewoon beginnen? See what happens. 2, 3, 4. Te laat. Hey, moet je nou eens horen wat ik weet na 30 jaar? Als je wil, dan kan je scoren, samen met elkaar. Want we blijven spelen tot het niet meer kan. We maken muziek ons hele leven lang. We grijpen de kansen en we nemen de tijd. We laten je dansen, dan raak je het niet kwijt. Dames en heren, op gitaar Frank Gova. En op bas Eugène Mond. Eeuwenlang geleden heb ik een lied geleerd. Ik zal het blijven spelen, zodat Hermes wordt geëerd. Maar